Het is je Joertedij van de mantelzorg. Wat is het precies voor jou? Dat is een dag waar wij aandacht besteden aan de mantelzorgers in onze gemeente die ontzettend veel werk verrichten om alles goed te laten verlopen voor onze inwoners. Wij hebben ervoor gekozen om dit op de middag te doen en dat betekent bijna per definitie dat een hele hoop mensen die ook mantelzorg verrichten, dat die nu aan het werk zijn en hier niet bij kunnen zijn. Dus ik denk dat de groep, ik meen dat men het had over 60 geregistreerde mantelzorgers in onze gemeente. Nou, die zijn hier niet allemaal aanwezig. Wanneer ben je precies een mantelzorger? Geregistreerd CCO, ja, wanneer ben je dat? Nou, dat laatste is heel simpel. Op het moment dat je bij de gemeente laat inschrijven als mantelzorger, ben je geregistreerd mantelzorger. Maar dat heb ik zelf nooit gedaan, maar wel een moeder gehad die op een gegeven moment zorg nodig had. En dan ben je naar mijn idee al mantelzorger als je probeert iemand om je heen, en dat kan familie zijn, maar ook buren, bekenden, bijstaat op punten die je gewoon bijstand nodig hebben. We zijn nu in Kalmelaan, treien netwerkcoachen. Wat doen die precies? Nou, wat ze doen, nog net zo vol, want we gaan naar je aanmeldingen. Maar het is de bedoeling van dat als mensen het gevoel hebben in Kalm van ik ga toch te weinig mensen om me heen. Dan kies een beroep op ons doen en dan komen wij bij die mensen thuis. En dan proberen wij in een tijdbestek van zo'n 9 maand met deze mensen te zoeken naar de mogelijkheden van om relaties op te bouwen. Een netwerk voor hun op te bouwen, maar met hun. Dus net voor hun, maar met hun op te bouwen. Is het zeker in Noord-Friesland dat mensen zeggen van oh, ben ik mantelzorger, maar wat ik doe is heel gewoon? Ja. Eigenlijk wel. Ik denk dat dat het precies is. Dat men zich gewoon niet realiseert dat een mantelzorger genoemd wordt. Maar het wel heel normaal vindt om dat soort zaken te doen. Dan krijgen we eens een hele prutte verhoringen. Hoe zal mantelzorg anno 2015 eruit zien? Nou, in principe denk ik niet zo heel erg veel anders dan mantelzorg anno 2011, 12, 13. Maar het zal wat meer aandacht krijgen. Want ja, wij gaan als overheden, gemeentelijke overheden, meer van mensen vragen. Dus meer mensen zullen tot de ontdekking komen dat zij ofwel mantelzorgers zijn, of misschien een stukje mantelzorg moeten gaan doen. Het is eigenlijk belangrijk je hele leven lang mensen mee te nemen op je levensreis. En daar sterk weer op waarom kist. Dus dat diegene op die weer waarom kist, maar dat is een stop morgen weer waarom kist. Maar altijd om een of redenen net lukt is, ja, dan kunnen wij daarvoor helpen en het is gewoon belangrijk. We kunnen niks alleen, we hebben de oren nodig. Mensen worden dus net samen loslaten in het diepe. Nee, ik ben mij ervan bewust dat het af en toe wel zo lijkt als je de krantenkoppen ziet. Maar in Noordoost-Friesland, want dit doen we met de gemeente om ons heen ook, hebben wij toch echt het idee dat wij wel veel van mensen gaan vragen. Maar ook daar waar mogelijk hulp bieden om het ook voor elkaar te krijgen.